roos heeft gestolen. Ze verdient een straf. Zo, dus daar is mijn roze dief. Maar mevrouw... Geen gemaar. Waar is de beul? Laat hem onmiddellijk komen, anders sla ik zijn kop eraf. De klok slaat zijn slagen, het uur nadert snel. De spanning is tastbaar, de zon minder fel. Zo rood als mijn hart zacht, hij weg en verdwijnt. En wachten we af of hij morgen weer schijnt. Mijn honger naar straf wordt nu weldra gevoed. Want om klokslag 7 vloeit er straks weer bloed. Rechtszaak met vonnis houdt het volk in het gareel. Want men is gehoorzaam met het mes op de keel. O, hooguit, daar bent u. Spijt me dat u laat bent. Ik moest de klokken naar nog zitten en daarna weer naar de rechtbank rennen. Maar onderweg verloor ik mijn handschoenen en nu kon ik ze nergens meer vinden. Misschien dat die Ella's er te maken mee heeft. Sorry, ik had nooit een fout mogen maken toen ik hardop praatte toen ik langzaam rende in het park. Hardop praten in het park? Wil jij soms je hoofd verliezen? Nee, uw majesteit, alsjeblieft, heb genade. Is alles verzameld voor de rechtszaak? Ja, ik heb alles verzameld. Goed dan, ik zal het voor nu door de vingers zien. Roep de hovelingen bijeen en leid de verdachte voor. Oh, en met neer het konijn? Laat niemand ooit merken wat je diep van binnen, wat je in je hart, in je hele lijf voelt. Vertel nooit de waarheid, niet aan koninginnen, maar ook niet aan anderen wat je bedoelt. Het is gevaarlijk je te laten kennen, nooit iemand vertrouwen, want dan krijg je spijt. Komt iemand dichterbij, dan ga je daar aan wennen. Maar weet, het verraad sluipt erin met de tijd. Laat je niet in de kaarten kijken, laat geen mens weten wie je bent. Zo zal langzaam de tijd verstrijken zonder dat men ook jou kent. Bouw je hoge muren, aarzel geen moment. Want trouw al je buren, dat is mijn talent. Majesteit, hier is de dodo. Het is het laatste van mijn soort. Dus het ras is uitgestorven als we haar vermoord. En zij pleit... Ze is onschuldig. Ook hebben we bewijs. Maar toen het lekt gebeurde, was zij niet in het paleis. Maar mij is verteld dat zij de rozenpikker bij zich droeg. Zij kan hard ontkennen, maar dat is bewijs genoeg. Als de jury ook akkoord is en de dode schuldig acht, laat ik haar naar het graf toe. Waar de bul op haar wacht. Laat je niet in de kaarten kijken, laat geen mens weten wie je bent. Zo zal langzaam de tijd verstrijken zonder dat wie dan ook jou kent. Bouw je hoog. Ik walg van sentiment. Majesteit, het witte konijn met een voorstel doen. Hij dacht dat het misschien leuk zou zijn om... in plaats van een 7 uur executie een feestje te geven? Ja, ik weet wel. Een leuk feestje om dus weer zo'n beetje zo te doorbreken. Meneer het konijn, bent u toevallig de koningin van dit land? Nee, dat bent u. Dat dacht ik ook. En dus is hier maar één iemand die bepaalt wat gebeurt. Of niet soms? Dat is waar. Is hier één iemand die denkt dat hij een betere koningin zou zijn dan ik? Nou, iemand die graag mijn plaats in zou nemen? Dat dacht ik ook. Laat je niet in de kaarten kijken. Laat geen mens weten wie je bent. Geen concurrent. Mevrouw de Dodo, heeft u misschien nog een alibi? Nou, ik... Dus, als u geen geldig alibi kunt verstrekken en er niemand is om voor u te getuigen, kunnen wij concluderen dat het inderdaad u was die mijn geliefde roos heeft gestolen. En daarom staat de doodstraf door middel van het hoofding. Hak de kop eraf, eigen schuld. Vuile rozenplukker. Ik wil graag getuigen zijn voor mevrouw de Dodo. Echt waar, kom je voor mij? Ja.
Dus u moet haar nu wel vrijlaten. En wie ben jij dan wel? Ik ben Alice. Alice? De Alice? De Alice waarover de voorspelling wordt gezegd dat ze boven mij uit zal stijgen, de Wauwak zal verslaan en de oorlog ontketenen? Ik weet om niks van die voorspelling. Ik kom er alleen om vrouw de dode te redden. Zij kan die roos niet hebben geplukt, want ze was bij mij. Dode Dons is mijn vriendin. Maar je bent zo klein. Ik hoor al mijn hele leven dat ik dingen niet kan weten omdat ik klein ben. Maar soms weet ik juist dingen omdat ik klein ben. Goed zo, Alice. Laat het maar weten. Goed zo, Alice. Goed zo, Alice. Oh, dit gaat helemaal mis. Er gaat niks mis. Zeker niet. Als haar gevoel me laat spreken. Ik heb het recht aan mijn kant en u bent zo groot nog niet. Ach, wat weet je nou? Je bent een kind. Ik begin steeds te begrijpen volgens mij. De hoedemaker zei dat ik mensen niet zomaar moest beoordelen op wat ze uitstralen, maar dieper naar binnen moest kijken. En volgens mij bent u... Ik waarschuw je, Alice. En ik waarschuw u. Als dit is hoe uw land begeert, heeft u gewoon geen hart. Wat weet jij van mijn hart? Waarom is alles zo streng en onrechtvaardig? Kaarten hebben spelregels nodig. Was spel zonder regels? Leuk. Stil nou! Straks zag ze jouw kop er ook nog af. Maar als de dode bij Alice was, is zij onschuldig. Als u onderdanen wat meer de ruimte geeft om zelf te denken, komen ze misschien wel met de mooiste ideeën. Mensen eigen ideeën laten hebben. Dat is echt het slechtste idee ooit. De grote onder ons zijn voorbestemd te leiden. En het kleine nietszeggende volk hoort simpelweg te volgen en zijn mond maar te houden. Maar... En dat is Little, jij moet helemaal je mond houden. Anders hakt ze je kop eraf. Maar dat is toch geen manier om met uw onderdanen om te gaan? Als ze een eigen mening hebben of hun mond open trekken, hakt u ze maar gewoon het hoofd eraf. Maar het dode is onschuldig, hè? Ja, laat haar vrij. Deze zit ik in zijn bonden. Oh ja, en nog iets. De wetgeving van dit land slaat oprecht nergens op. Echt hoor? Waarom is alles zo streng en onrechtvaardig? Het is gewoon zo. En wat mijn hart betreft, daar heb jij niks over te zeggen. Oké. Ik waarschuw u. Als jij om 7 uur nog steeds het land niet uit bent, dan hak ik je kop eraf. En ook die van al jouw vrienden. Oh, ik ga me ook niet verliezen hoor. U bent slechtelijk en u moet die verboeten. Dit gesprek is voorbij. Wie is allemaal bang? Haal mijn lieve Wauwak alsjeblieft uit zijn hok. Als jij niet snel verdwijnt, Alice, zal hij je wel leren wat gehoorzaamheid is. Oh, u hebt mij gered. Het zou mijn eer zijn u te executeren naar een grens om er een veilige doortocht te garanderen. Dat is heel aardig, maar waarom word ik weggestuurd? Ik heb helemaal niks verkeerd gedaan. Ik geloof in je, Alice. Alice, ik geloof in jou, maar ik ben wel een beetje bang. Natuurlijk ben je bang, maar kijk eens naar het witte konijn. Die heeft opgestaan tegen de harte koningin en die is toch ook niet bang? Ik ben tamelijk bang. Ik ook! Ik ben ook tamelijk bang! Goed, ons witte konijn is tamelijk bang, maar soms geeft volwassenen niet helemaal het goede voorbeeld. En dan moet je geloven in jezelf, in je eigen krachten. Ja, Alice. Ik sta achter je. Ja, precies. Achter haar staan. Vooraan staan doe je natuurlijk alleen als je hartstikke gek bent. Misschien zijn we wel heel dapper. Ja, misschien wel. Daar heb ik nog nooit over nagedacht. Eigenlijk. Je bent veel sterker dan je denkt. En dan hebben we helemaal niets meer om bang voor te zijn. Je bent veel sterker dan je denkt. En dat zijn we allemaal. Er stroomt een rivier door jou, zolang je maar gelooft. En wat er ook maar komen zou, die kracht in jou, dat vuur wordt nooit gedoofd. Dan zul je nooit meer angstig zijn, het water was je schoon. Je voelt die moed dan overal een waterval. Zou die kracht in jou, dat vuur wordt nooit gedoofd. Zul je nooit meer angstig zijn, het water was je schoon.
staan overal een waterval. Want ongeacht je nood, je bent oneindig groot. Er stroomt een rivier door mij. Hij kabbelt en hij komt. Telkens weer wat groter groeit en overvloeit en heel heelal bevolkt. En zout is in mijn tranen rood, vermengt zich met mijn droom. Een bron die uit zijn oever streekt, wat je ook weet, als wortels van een boom. Een einde. Je maar gelooft. En wat er ook maar komt, is al die kracht in jou. Dat vuur wordt nooit gedoofd. Dan zul je nooit meer angstig zijn. Het water was je schoon. Je voet die moet dan overal een waterval. Want ongeacht je nood, je bent onder. Het is tijd om de bel te slijpen. Wel edelgeboren vorstin. Wat moet je, mafketel? Hoe haal je het in je hoofd om een koningin aan te spreken? Je bent maar een eenvoudige... Hoedemaker. Hoedemaker. Lijkt het je nou echt zo verstandig om oorlog te gaan voeren met nog zo'n klein meisje? Kleine meisjes moeten klein gehouden worden. Als ze zich te veel vijanden gaan permitteren, moet ze daarvoor worden gestraft. Ik heb haar een duidelijk ultimatum gesteld en haar de consequenties uitgelegd mocht ze zich niet gedragen. Als zij nog steeds in het land is om 7 uur, is dat insubordinatie en daarom staat de doodstraf. Maar ze is toch maar een kind? Dat is haar eigen domme schuld. Ik ben nooit kind geweest. Iedereen is wel eens een kind geweest. Ook u. U weet het dan misschien niet meer, maar ook u bent een kind geweest. Nonsens. Koning der harten, toe, luister u even. Wij komen in vrede. Vrede? Wat een smerig woord is dat. En jij, dinges, ga wat nuttigs doen. Hoeden maken of zo. Bemoei je niet met staatszaken. Ik weet dat u de oorlog hebt verklaard aan Alice, maar ik hoop dat er nog ruimte is voor onderhandelingen. Dit is tussen mij en het kind. Bemoei je er niet mee. Ga terug naar je schaakbord. We kunnen niet erover praten. U kunt zich niet eindeloos lang blijven verschuilen achter uw wouwenwok. Zeker wel. En iedereen wil iets niet aandoen. Dat is juist het punt. Ben jij ook nog steeds gooier? Ja. Niemand hier heeft zin in oorlog. Niemand heeft een probleem met u. Snap dat dan? Dat is niet zo. Iedereen heeft een probleem met mij. Meneer de Hoedemaker, gaat het wel? Jaren geleden vroeg ze een hoed. Ik maakte er eentje en ze vond hem goed. Ze keek in de spiegel en lachte heel zacht. En sindsdien heb ik om haar gedacht. Ik maakte haar hoeden en stond er dan bij. Ze keek in de spiegel maar nooit eens naar mij. Regeert over harten, dat zegt iedereen. Is haar eigen hart dan van steen? Want ze stal mijn hart. Ik ben het kwijt, maar zonder spijt. Ik leef voor haar dag zo verward. En ik wacht tot ze me ziet op een dag. Een hart, dat hoort zacht te zijn, rijp als een vrucht. Ik hunker naar haar, maar voor haar ben ik lucht. Maar ik denk dat dat anders kan als ze ooit ziet. Dat ook zij echt wel liefde verdient. Want ze stal mijn hart. Ik ben het kwijt, maar zonder spijt. Ik leef voor haar.
haar lag zo verward. En ik wacht tot ze me ziet op een dag. Ja, ze is hard en hakt koppen eraf. Dat is echt niet aardig, zo'n gruwelijke straf. Maar ik denk dat dat anders kan als ze ooit ziet dat ook zij echt wel liefde verdient. Want ze stal mijn hart, ik ben het kwijt, maar zonder spijt. Dit hart van mij, dit hart, en ik wacht tot ze me ziet. Je bent echt smol verliefd op haar, hè? Ik weet het, het is raar. Raar, raar? Wie is er niet raar? Alles is raar. Jij bent raar, ik ben raar. Ja, jij bent zo raar. Liefde laat zich niet dwingen. Liefde komt zoals het komt. Maar misschien kan Alice de koningin laten inzien dat je van haar houdt. Ik geloof in Alice. Ja, wij geloven in Alice. Ja, Alice, je bent de enige die moedig genoeg is van ons allemaal om tegen haar in te gaan. Maar als je besluit naar huis te gaan, zorg ik er persoonlijk voor dat ik je veilig thuis wil brengen. Heel erg bedankt. Maar ik ga die koningin van jullie wel eens een lesje leren. Ach, lieve Alice, jij bent zo ontzettend dapper. Mevrouw de harte koningin. 10 voor 7. En jij bent er nog steeds? Je hebt wel lef. Of ze is gewoon een beetje onnozel. Daag me niet uit, Alice. Ik heb een heel leger bij me. Ik ook, min of meer. Ga terug naar je eigen land, Alice. Of we vallen aan! Wij stikken het 10 voor 7. Wie zal stemmen zo overleven? Hoedje voor hun de koppen, kunnen ook nog je stoppen. Zal het verbeterd zijn op een dag? Stoel de om de trommel vellen. Wordt gemerkt de minuten tellen. Zien wie er voor opstaat zonder aarzeling doorgaat. Of wie de buurt die verovert slaat. Er woont een kind in mijn hart. En hij blijft ze voor altijd. Zij me zo vaak van alle zorg en pijn bevrijd. Doet me verdriet voor mijn. Maar de liefde blijft bestaan. Ze is mijn bloed en tot ik sterf laat ik haar nooit meer gaan. Staan paraat! Wij stikken het 10 voor 7. Wie zal sterven, wie zal overleven? Hoedje vol en de koppen kunnen nooit nog zo stoppen. Zal het beter zijn op een dag? Zoek lang om de trommel vellen. Wordt op het minuten tellen. Zie wie er voorop staat. Zonder aarzeling doorgaan. Of je de beulen die overslaat. Oh, ik ga mijn hoofd niet verliezen hoor. En net zoals ik al net zei, ook niet mijn vrienden. U bent slechterik en het is niet mijn probleem dat u zo eenzaam bent. Eenzaam? Hoe durf je? Zo'n vrouw als u zou niet gevreesd moeten worden, maar juist bewonderd. Snap dat dan? Goed, mijn vriend. Laat je hart spreken. Gevreesd zijn is de enige manier om het volk gehoorzaam te houden.
Maar dat is helemaal niet waar. Nu is het genoeg. Alice Liddell, dit wordt jouw einde. Walbrook, dood haar. Maak je geen zorgen, Alice. Ik kan wel tegen. Wat moeten we doen? Laat je niet kissen tappen, kleintjes. Het zijn met zorgen pestkoppen en laat ze geen macht hebben, maar over je hebben, maar verdedig je. Oh nee, Alice, wat moeten we doen? Als de koningin naar Shalai slaat kinderen zelf, zou het echt nooit gebeurd zijn. Ik bescherm met mijn leven, Alice. Wij ook. Denk nou eens na. Hoe zou een kind ooit kunnen winnen van zo'n grote draak? Geef het nou maar toe. Je bent gewoon te klein. Ik ben helemaal niet te klein en dat ben ik nooit geweest. Luister eens kind in uzelf. Als u daarnaar zou luisteren, zou dit nooit gebeurd zijn. Hoor je nou zelf niet hoeveel onzin je uitkraamt? Misschien kunnen we toch even... Soms heeft onzin ook zin. En jij moet al helemaal je mond houden. Dat roze zij kloppend en zacht als een overrijp perzik, vochtig en warm. Dat ze over kunnen lopen als sappige vruchten als ze vol zijn met liefde. Die heeft geen idee. Harten zijn als maliënkolders, als helmen vol deuken met neergeklapt vizier. Harten zijn stevig en bijna onbreekbaar, beschermen zichzelf als een ingesloten dier. Ach, wat weet je nou? Je bent een kind. Ja, het hart van mij kan kwetsbaar lijken. Maar als ik hem dicht houd, gaat het goed. Of dat eeuwig lukt, dat moet nog blijken. Maar voorlopig hou ik moed. Want wat weet een kind van pijn en breken? En wat weet een kind van weg? Probeer niet verdrietig te zijn. Er is altijd een liefde, wereld waarin de liefde overwint. Ook jullie liefde. Ik ben niet verdrietig. Het gaat er gewoon om dat mijn vrienden veilig zijn. En dat is het belangrijkste. Ik wist dat je het kon, Alice, als je maar geloofde in jezelf. Een rode roos voor de dappere dame die het land heeft gered. Oh, dankjewel. Hij ruikt echt lekker. Knoeienridder. Maar jullie zijn toch sterker dan wat jullie dachten. Ja, we zijn dapperder dan we dachten. En Alice, zullen we nooit het is vergeten. Tijd voor een overwinningsdans. We laten je zien hoe we feestje vieren in Wonderland. Alice, het was leuk je te leren kennen. En kom je nog een keertje op het feest? Ja. Ik kom zeker nog een keer terug. Zie je jou hier dan niet meer? Vast wel, maar ga vast mijn feest. Ik kom er uiteindelijk wel aan. Dag lieve Alice. Zien we je ooit nog eens terug? Wel, goede maker, ik ga je nooit vergeten. Mevrouw Donsen? Ja? Ik wil naar huis. Dan doe je dat toch? Daar waar wezens leven tussen werkelijkheid en schijn. Waar men loopt in cirkels en niet in een rechte lijn. Je weet waar je heen moet, dus je hoeft alleen te gaan. Naar het land waarin je leert dat wonderen bestaan. Volg het konijn, Alice!
Alice? Daar ben je. Het is al ver voorbij het etenstijd en we waren doodsongerust. Waar was je? Dat is verhaal voor later, maar ik moet eerst naar mevrouw Solitaire. Naar mevrouw Solitaire? Ja, kom zo terug. Oh ja, en mama? Ja? Ik hou van jou! Ik hou ook van jou, mijn lieve meisje. Juffrouw Solitaire? Ooit was er een meisje en ze heette Solitaire. Ze zocht een vriendje om te spelen, want ze kwam van ver. Een jongen keek haar kant op en hij reikte haar de hand. Maar glipte door haar hunkerende vingers heen als zand. Een juf is ook een mens, het is een vreemd idee, maar waar. Want u bent ook een kind geweest en had het vast heel zwaar. Maar ergens binnen in u zit nog steeds dat kleine kind. Dat wacht tot op een dag, ze wordt gezien en wordt bemind. Er woont een kind in uw hart, dat het hunkert naar het licht. Ze wil niet meer gevangen zijn, dus houd die deur niet dicht. En ja, de wereld is hard, maar juist de zachtheid overwint. Sta open voor het wonderland dat iedereen ooit vindt. En kijk eens goed naar kinderen en luister naar hun stem. En hou in uw leven toch de voet eens van de rem. Soms zijn ze ook een voorbeeld met een heldere open blik. Dus leer ervan en ook dus van uw eigen kleine ik. Er woont een kind in uw hart en dat hunkert naar het licht. Ze wil niet meer gevangen zijn, dus houd die deur niet dicht. En ja, de wereld is hard, maar juist de zachtheid overwint. Sta open voor het wonderland dat iedereen ooit vindt. Er woont een kind in uw hart en ze wil vrij zijn als de wind. Dus leer maar weer te houden van dat mooie kind. Solitaire? Wat doe jij op school? Je was toch geschorst? Ja, maar ik kwam hier eigenlijk omdat... Oh, meneer James wil wat tegen u zeggen. Ik wil iets tegen u zeggen? Ja, en u deze roos geven. Deze roos geven? Ja. Die roos geven? En u eigenlijk wat vragen, want hij wilde vragen of u misschien mee zou willen uiteten. U meent het? Ik meen het. Nou, dat zou ik toch eigenlijk wel leuk vinden. Pardon? Ik ga wel even opfrissen. Zie ik u dan om 8 uur voor mijn deur? Ik kan niet wachten. Kind daar diep in jou, springen op konijn, oh, als je dat willen zou. Laat dat kind maar lijden als het leeuw je verwoord. En koester dat het altijd, daar zo gewoon in je hart. Met een beetje liefde in je hart, opent er een deur een nieuwe start. Als je maar toelaat, groei je door. Wees er begoten dan maar voor. Je gaat dieper, je gaat verder, zweeft de hemel in. Met een beetje liefde krijg je hele leven.
opent een deur, een nieuwe start. Als je mij toelaat, groei je door. Ben je zo groter dan daarvoor. Je gaat dieper, je gaat verder, zweeft de hemel in. Met een beetje liefde krijg je hele leven zin. Kijk in dat kind en dan stoel naar haar. Met een prachtig beetje. Wat wil het kind in jou? Wat wil je haar? Wil het buiten spelen? In bomen zwemmen? Wil ik verven in je hart tegen? Een kan ik een getuige krijgen? Laat je horen vanuit je zaak. Vanuit je tenen, vanuit je hart. En klap je handen stukken. In je hart. Zing voor het kind. Beetje liefde in je hart. Met een beetje liefde in je hart. Met een beetje liefde in je hart. Over een deur een nieuwe start. Als je maar toe laat groeien door. Je bent zo groter dan daarvoor. Je gaat dieper. Je gaat verder. Dat vuur wordt nooit gedoofd. Dan zul je nooit meer angstig zijn.